Deze week in Limbourgeois. Japanse expositie in Maastricht ter ere van de Olympische Spelen. En Interclassics kondigt zomereditie in de openlucht aan. Het Centre Ceramiek hier in Maastricht is na een lange verbouwing en opknapbeurt nu heropend. En wel met een eerste expositie met als thema Japan. En daar is over nagedacht. Verbouwing en opknapbeurt is het thema Japan. Ja, dat kan toch niet toevallig zijn, denk ik dan? Nou, het is iets wat al veel langer loopt. Want we hebben eigenlijk gedacht, we moeten die Olympische Spelen in Tokio in 2020, nog altijd wordt het 2020 genoemd, daar moeten we iets doen met Japan. En waarom? Omdat het laatste Maastrichtse aardewerk, wat voorzien was van Japanse motieven, werd naar aanleiding van de eerste Olympische Spelen in Tokio gemaakt. En dat was aan het einde van een hele eeuw lang Japanse beïnvloeding op Maastrichtse aardewerk, decornamen en motieven. En iedereen in Japan weet wanneer die vorige Olympische Spelen zijn geweest. Want toen heeft ene Anton Geesink, zeg maar de Japanse favoriet, tegen de tatami-mat gewerkt. Judo. En judo. Maar hier in Maastricht waren ze zich bewust van, ja, dat is toch een belangrijke gebeurtenis voor Japan geweest. Dus hier hebben ze toen bij de Sphinx het decor Sayonara als laatste decornaam bedacht. Ja. En wat betekent Sayonara? Tot ziens, goodbye. En al die atleten, dus die in Tokio waren in 1964, die zeiden, dag, we'll be back. En dat is dus de aanleiding geweest, ook voor onze tentoonstelling. Het bestaat uit twee gedeelten. Hier beneden, boven hebben we de foto's en hier beneden, dat is dan vooral een link met het aardewerk. In feite. Ja, dus ik sta hier ook voor het goudleerbehang, wat in het stadhuis, in de burgemeesterskamer. Dus daarom kwam zij ook graag natuurlijk hier open om te kijken hoe die foto's van haar behang eruit zien. En we hebben dus een combi gemaakt tussen aardewerk en Japanse blockprints. En dat zijn dus de zaken die je hier op de achtergrond ziet, dus die mooie Japanse dames die ook als inspiratie hebben gediend voor bijvoorbeeld iemand als Vincent van Gogh. Die had 200 van dat soort prenten, die hij soms ook heeft gekopieerd. Maar ook de Maastrichtse aardewerkindustrie en de ontwerpers, die hebben daar ook hun best voor gedaan. Vaak ben je in Japan geweest om dat allemaal bij elkaar te schieten? 7 of 8 keer ondertussen. Ja. En dan ben ik ook speciaal heel vaak voor bepaalde gelegenheden waarvoor ik word uitgenodigd, speciaal daarvoor naartoe gegaan. Ja. Dus ik heb nog niet heel veel van Japan zelf gezien. Ik heb me heel veel gefocust op Kyoto zelf en zeker op dit geisha-district Miyagawacho. Wat moet je allemaal doen om er te worden? En als het zover is, wat ben je dan eigenlijk? Als je geisha bent, bedoel je? Nou, dat is, wat ik zei, dat is een opleiding van een jaar of 4, 5. En wat ben je dan? Dan ben je een entertainmentdame. Of wat doe je dan? Ja, je wordt ingehuurd door Japanse theehuizen en traditionele Japanse restaurants om gasten te entertainen. En dan dans je, je speelt spelletjes, je doet aan conversatie, soms kalligrafie, soms bloemschikken. Dus een heel, voor ons Westerlingen is het een hele vreemde combinatie van dingen. Als wij denken aan entertainment, dan denken we heel vaak een hostess. Terwijl in Japan is het puur, je huurt in wezen een kunstenares in die helemaal bekwaam is in de traditionele Japanse kunsten. Ja. En het blijft dan eigenlijk waardig en devoot, zou ik bijna zeggen. Ze hebben ook een hele hoge sociale status in Japan.
In a few weeks, the Olympic Games will start in your country. How is now the situation? Because it was complicated because of COVID. You think everything now is under control? Well, we are working very hard to make that a safe and secure Olympic game in Tokyo. Yes. And the people of Japan can visit the games. Well, now that the policy is that certain limit of the people can go to see the game. Yes. You can go yourself? No, if I go back then I have to wait for the quarantine, so I cannot make it. Stay here. Yes. Wie aan het auto-evenement Interclassics denkt, denkt aan Interclassics Maastricht in het MEC of aan Interclassics Brussel. Maar deze week kondigt Interclassics ook een nieuw evenement aan voor volgend jaar bij Château Sint-Gerlach in Valkenburg. Volgend jaar juni, 2 dagen, 18 en 19 juni had ik gelezen. Wat kunnen de mensen concreet die 2 dagen verwachten? Nou, vooral ook een beetje celebrating life. Hè? Dus een mooi evenement waarbij we de meest exclusieve klassieke auto's aanbieden. Ja. Maar ook de Future Classics zoals we zeggen. Dus er gaan ook nieuwe auto's staan, mooi gepresenteerd in de kunsttuin. En dat gecombineerd met luxe producten, gaande van kunst, juwelen tot kleding, wijnen, noem maar op. Een concours, een mooi internationaal concours met internationale jury. We gaan rallies organiseren, zowel voor GT-cars of auto's als voor klassieke auto's die hier ook aankomen. En wat wij vooral belangrijk vinden is toch wel die Limburgse flair eroverheen te gooien. Hè. Een stukje Bourgondisch, lekker eten, lekker drinken en dat gecombineerd met een mooi achterland, want de rally gaat door het Limburgse heuvellandschap, gecombineerd met België. Denk ik dat we de ingrediënten hebben om een heel mooi evenement neer te zetten.